Breda Nu. Je weet het meteen. Vandaag is het Lepeltje Lepeltje evenement, een foodtruck festival. Dus we gaan even een kijkje nemen of we daar wat lekker kunnen eten en wat kunnen beleven. Lekkere frietjes? Ja. Is het leuk hier? Ja. En met wie ben je? Met mijn zus, vader, moeder. Nou, wat gezellig. En wat ga je hierna nog doen? Weet ik veel. Goedemiddag, hallo. Smaakt het een beetje? Het smaakt heerlijk, dankjewel. Wat voor bier is het? Dit is de Ginette. Ginette? Ginette Natural White. En is het speciaal bier? Ik vind het wel heel speciaal. Wat zijn het voor dieren dan? Het zijn Argentijnse garnalen. Oké, okay, en hoe komt u erbij om dit zo hier te gaan koken? Nou ja, we doen seafood, dus vandaar. Ja. We staan vandaag bij Lepeltje Lepeltje. Superleuk evenement. Hoe heb je het georganiseerd? Sorry? Hoe heb je het georganiseerd? We doen dit ook in meerdere steden. En we kijken altijd naar wat de mooiste plekken zijn in de stad. En dit is natuurlijk een supermooi park. Mooie ligging en... Verder hebben we veel Bredase acts opgezocht en allemaal cateraars gevraagd of ze hier ook wilden staan. En op die manier eigenlijk. Lekker ijsje? Ja. Ja, wat smaak heb je? Nou, iets chocola met witte chocolade. En jullie hebben normaal chocola volgens mij? Ja, met witte chocoladestukjes erin. En vind je het leuk hier? Ja. Vindt u uw kapsel goed zo? Nog niet. Nog niet, wat moet er nog gebeuren? Oh jee. Ik laat het eigenlijk gewoon de professional over. Oké, okay, en wat is het leukste wat je hier kan doen? Het leukste? Nou, het leukste is om eigenlijk gewoon de hele dag lekker rond te struinen. Dus bijvoorbeeld als je kinderen hebt, is het bij het kinderprogramma natuurlijk superleuk. Er is muziek van allerlei soorten muziek. Er is nu een singer-songwriter bezig. En verder is het natuurlijk heel leuk om van alles te eten, naar de speciaal bier te gaan en misschien te eindigen bij de wijnbar. Het is eigenlijk ontstaan omdat we zelf heel erg van eten houden en van lekker drinken. En van in het gras zitten, in een park zijn. En op die manier is het ontstaan. Heeft het begonnen eerst? Ja, zeker. Ja. Wat bent u aan het verkopen hier? Ik denk dat je maar geld en steunt aan ons stint en slang, zo bereid. En waarom praat u Duits? Wat is het? U praat Duits toch? Duits? Ja? Dat is de koffie. Maar zit er een slang in? Mag ik kijken? Nee, dat is niet nog. Is dat een gevaarlijke slangje? Is het een python of een wurmslang? Dat is een hartgerdel gehalte. Wat zit hierin? Mag ik kijken? Dat is een sambal. Dat is een sambalbal toch? Sambal. Volgens mij kan je daar muziek mee maken, toch? Een sambal? Ja, dat is allemaal muziek, zeg ik. Dat maar tjikke, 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 tjikke. Oké. Okay. En ik wil het eerst op de sambal zo. Alright. En ook eet dat wel. Er zijn. Maar nee, weet niet, maar de kloos kan hebben, dat is het. Huh? En dan is dit, en dan komt. Nee, dat is niks. Nee, er komt geen geluid uit, inderdaad. Piet. Wat heet het? Beatboxen. Oké, dank u wel voor dit mooie verhaal. Zien we wel het schijn in India? Nee. Breda Nu. Je weet het meteen.